Wat voor man was meneer Lindhorst Holman? Wat zal ik zeggen? Laat ik zo zeggen, als commissaris, het bijzondere van meneer Holman was dat hij als commissaris volkomen zichzelf was. Het was niet iemand die op zijn tenen moest staan om dat te doen. En het was nog minder een politicus die een hoge functie heeft vervuld en die dan wat gaat freewheelen in een gemeente. Hij was commissaris. En dat heeft ook te maken met zijn achtergrond, want zijn vader was commissaris in Drenthe geweest. Zijn grootvader was commissaris in Drenthe geweest. Zijn broer was commissaris in Groningen geweest. En het was voor hem, hij is geboren in een ambtswoning van een commissaris. Het was een ambt wat hem gewoon gegoten zat, als het ware. Hij was dat, hoefde daar geen enkel probleem voor te doen. Hij was de commissaris. En het aardige is, dat werd ook zo aangevoeld. Hij was natuurlijk heel populair hier, ondanks of misschien juist dankzij het feit dat hij in Drenthe was. Maar de mensen spraken echt over u's commissaris. Zo voelde men dat aan. Hij is hier 25 jaar geweest en dat is natuurlijk toch wel een behoorlijk lange tijd, hoewel korter dan de commissarissen daarvoor. Maar ja, hij moest hier natuurlijk even wennen, neem ik aan, in deze andere provincie. Maar hij heeft dat hier, naar mijn gevoel, op een uitstekende manier gedaan. En hij deed het ook heel knap, want als hij eens iets wou zeggen wat de mensen misschien minder aangenaam in de oren kwam, of wat ze wat moeilijk vonden, wat dan ook, dan zei hij, ik als geboren Drent. En dat was een inleiding en daarna kwamen dan dingen waarvan je zei, nou ja, hij heeft natuurlijk wel gelijk. Het mag dan wel een Drent zijn, maar hij heeft gelijk. En hij had ook zo'n uitspraak, mijn goede vader zei altijd, en dat was dan ook, daar kwamen ook mooie dingen. Eén ding, dat zal ik nooit vergeten, dat zeggen we ook nog wel eens. Mijn goede vader zei altijd, stel niet uit tot morgen wat ge heden door een ander kunt laten doen.